Wat is het dan een noffelijke dag? Wat is het dan lekker waar? De zinnen er even bij en dan heb je het gevoel of zo het haast mooitijd worden. De temperatuur, wie wordt ik vrij heeg. Maar dat zal al hier oors worden, tak een weekend. Joen en vannacht, we hebben toen bewolking, we hebben toen kans op wat ruim, lichte ruim, stouwruim. En een temperatuur om het bij de 1 of de 2 graden heen. Maar het is hier en daar bewolkt en op de eilanden 4 graden. De wind nog altijd uit noordelijke richtingen bij, want noordwesten en die is zwak of matig. Misschien nog lettervrij krachtig in het vaartgebied. Ja, en dan zetten we terug naar morgen. Dat wordt ik zo'n dag maar een grijs karakter. Dus bewolking, uit een terug ruim, lichte ruim. En de temperaturen, ik denk dat we uitkomen zomaar bij de 4 of de 6 graden heen. En de wind die komt morgen uit het noordwesten en het noorden bij, matig en krachtig. De krachtige wind tijdelijk in het waardgebied. We zorgen vooruit, dan komen we een manje en een t-shirtje mooi. Temperaturen om het bij de 4 graden nu daar. En uit een terug ruim, lichte ruim, stouwruim, dampwaar. Maar in de nacht van 10 op wijze al een graad frost, dus komen ze op glijdens. En dan komt de wijze erachteraan, maar een temperatuur hoe daar om het bij de 3 of de 4 graden heen. Maar zeggen ze nou de nachttemperatuur gemiddeld zo'n min 4 en dat betekent op plakken matige frost, misschien wel min 5. En dat kouder waar, dat winterse waar, dat winterwaar zet nou wijze nog wel even terug. We moeten manje maar weer even in het wijsje.